Hoe zou dat eigenlijk vinden? Dat zo bij gelijk in Rotterdam, Nederlands praat, mooi Fries net beginnen en dat nummer dat nu vervinden zo. Mevrouw de Vries, u wordt verdacht van het spreken van Fries op YouTube. Hiervoor heb ik meerdere getuigen. De desbetreffende reacties lees ik voor. Die man praat nog ABN, maar zij... Ik snap hier niks van. Help, het is gewoon één dialect. Friesland hoort niet bij Nederland. Dit is echt een ander land. XD, kijk die commands. Ik snap er niks van. Bro, Fries is gewoon een heel ander land. Maar ik ken er toch niks aan van dat zij mij net verstaan? Fries is het tweede rijkste taal in Nederland. Er staat ieder vrij om dit te spreken. Maar ik kan dat niet verstaan. Dan dient u een vertaler in te huren. Het Fries in de rechtspraak in Nederland is een grondrecht. En boven dat had Nederland nog volle meer officiële talen. Zoals papiaments en gebarentaal, die hebben er ik gewoon bij. Protest! Wilt u zich in deze zaak tot het Fries behouden, mevrouw de Vries? Ik breng graag even kneppelvreed in de herinnering. Laten wij verder schuren er even boeten horen, ja? Fries is natuurlijk gewoon een officiële taal. Maar net iedereen in Friesland praat het ik. En daardoor krijg je soms haatcomments op YouTube of reacties op strutten. Maar Saskia, hoe gaat het eens bij jij in Nieuw-Zeeland? Praten ze daar ook meerdere talen? Engels, Tereo Maori en gebarentaal. Nou, het Engels dat is hier de voertaal, dat kist waarschijnlijk wel. En haast elk keer dat je spreken en verstaan. Maar de oorspronkelijke taal van Nieuw-Zeeland, dat is Tereo Maori, als dat wij zeggen Tereo. En dat klinkt zo. Op het stuit praat nog maar een paar procent van de bevolking Tereo. Wat dat betreft is het wel een beetje vergelijking met het Fries. Zoals misschien wel wist, binnen de Maori de oorspronkelijke bewoners van Nieuw-Zeeland, als dat zij het leven nemen Aotearoa. En Tereo is harde maar doet de Engelsen naar Nieuw-Zeeland kwamen en het land koloniseren, waard de Engelse taal heel iets wichtiger. Daardoor leerden een soort Maori-band hun eigen taal niet meer. En dat is zonde natuurlijk. Gelukkig is 34 jaar geleden Tereo uitgeroepen tot officiële taal en nu leren bij het weer op squallen. Zelfs praat ik alleen nog maar Engels, maar ik beziek je wel het Tereo te leren. En dat kan bijvoorbeeld in de supermarkt. Zo heeft in deze supermarkt, naast de Engelse woorden, ik de vertaling in het Tereo. En dat is super handig, want zo leer ik steeds nieuwe woordjes als ik aan het bordskippen van ben. Dat is Jeriksa in dan wat? Want tussen supermerken is de enige in Friesland die tweetalig is. Jora! Ik vind het nog best lastig, ja, dat Tereo. Maar het mooie is dat heel iets meer mensen beziek je om een paar woorden Tereo terug naar een Engels te mengen. Hoe zou je dat eigenlijk vinden? Dat je bij gelijk in Rotterdam, Nederlands praat, mooi Fries woorden beginnen en dat nimmer dat nu vervinden zo. En wat wist je eigenlijk van alle haatcomments op het Fries op YouTube? Drop het in de comments.